We zijn hier bij het afscheid van het schooljaar van Liceo Borneriano. En we gaan afscheid nemen van de collega's die de school gaan verlaten. Maar één persoon in het bijzonder. En dat is onze collega Frits Schiele. Frits is onze docent techniek. En die gaat met genieten van een welverdiend pensioen. En hij is een van de grondleggers van een mooi vak op Liceo. Technologie en toepassing. En misschien heeft hij wel gehoord van de kattenhuisjes voor de zwerfkatten. Die heeft hij gemaakt met zijn leerlingen. Hij heeft net nog voor Terra een luchtvochtigheidssysteem bedacht met zijn leerlingen. En vorig jaar zijn er ook prullenbakken bij sushi gemaakt voor Kooiman. Die het afval van de KFC konden weerstaan. Dus dat zijn mooie projecten waar Frits bij betrokken is geweest. Ja, ik ben lang voor stof, zeggen ze wel af en toe. Laten we het vandaag daar maar eens een uitzondering op maken. Ja, ik heb altijd met veel plezier bij de SGB gewerkt. Als TOA, als docent, even nog als instructeur. Ja, het was wel altijd leuk. Leerlingen dingen laten maken, laten zien. Het was niet altijd makkelijk, want ja, het eerste idee dat is altijd het beste. En ik wilde altijd 3 ideeën hebben. En dan krijg je namelijk de mensen dat ze even wat gaan denken. Wat anders is, wat buiten hun belevingswereld zit. Dus dat is altijd het mooie. Als je dat eenmaal in de leerlingen kunt krijgen, dat ze iets verder kijken dan hun neus lang is, dan zie je ze opbloeien. En dat is eigenlijk mijn goal. Als ik dat zie, dan vind ik het mooi. Samen met Chris hebben we daar een heleboel neergezet, ook met Evan. En ja, het was gewoon leuk werken. We hadden af en toe wel eens het idee, och, er komen weer leerlingen binnen, we moeten weer even stoppen met ontwerpen van nieuwe opdrachten. Dus eigenlijk waren we daar het mooiste mee bezig om de leerlingen telkens nieuwe opdrachten te laten maken die toch weer bij de belevingswereld horen. En zodat ze dus niet hebben van die hele oude meuk, wat je wel eens af en toe ziet in die scholen. Dan moeten ze nog bijna een stoommachientje staan te maken. En dan denk ik van, dat is achterhaald, doen we niet. Ja, ik heb leuk gewerkt. Ik hoop dat jullie ook een beetje leuk met mij gewerkt hebben. Ik heb altijd wel het idee gehad dat er wel snor zat. En ja, het gaat jullie goed. Ik ga lekker wandelen. Pida per pida. Voetje voor voetje. En dan zien we straks alweer eens een keer wanneer ik terug ben. Ja? Jongens, hartelijk dank.